De zeelvoetbalvrouwen van Drachtster Boys zijn geen Nederlands kampioen meer. In het beslissende dueltje in VV Pernis verleerde de titelhouder na verlenging met 2-1. Een verslag van Frederik Wijma. Het beslissende moment van de wedstrijd. Keeper Bianca Troost met het gevaarlijke wapen, de lange bal. Had hij Elkema mist en Jennifer Oliveira hel het verscorende hut uit. Drachtster Boys is de titel kwijt om Pernis. We maken net 2 gelijk, dus ik baal wel, maar ik denk dat Pernis dan terecht kampioen is. De Schiedamers begonnen sterk, want al na 1 minuut zet Oliveira de gasten op voorsprong. Drachtster Boys maar dus van begin af aan in de achtervolging. En met een soort energie gingen ze op jacht naar de liekmakker. Maar het geluk zit net mee. En dan een grote kans van Ezra van der Heijden, maar die rekt de peel. Dan een grote domper. Esther van Toledo rekt het Blachero aan de knibbel en gaat eruit. Drachtster Boys maakt jelwijs de eerste helft verder zonder een van haar wichtigste spelers. We raken gewoon een van onze belangrijkste speelsters raken we kwijt. En dat merk je gewoon dat het heeft gelijk zijn invloed op het team. En we hebben echt met z'n allen keihard gewerkt. Maar ja, dan het lukte niet. Maar ze tonen veerkracht. Nog voor het scoort Marian Meijer de verziene in 1-1. Het is Meijers afscheidsduel in het eerste. Ze gaat takken seizoen naar het tweede. In de tweede helft wordt Pernis sterker en rekt het bij Drachtster Boys de accu leeg. Keeper Anna Rijtsma houdt met een tal goede reddings haar team in de race. De inzet van LBR wordt knap keerd en het blijft 1-1. En dus moet er verlengd worden. 2 keer 5 minuten, maar al na 4 minuten gaat het mis. De tweede goal van Jennifer Oliveira bezorgt Pernis het kampioenschap van Nederland. Drachtster Boys moet het deze keer doen met het zilver. Kijk, in de winterstop stonden we nog 6e. Dus dat we hier nog hebben mogen staan, dat was al fantastisch. Maar ik durf wel te zeggen, vooral met de wedstrijd van vorige week had er echt veel meer in gezeten. En dan is het wel echt enorm zuur.